Nou is het rustig bij camping De Flintertuin in Jistrum, maar mijn hemelveert stiert te vol. Nederlanders, maar ook Belgen en Duitsers weten Friesland, ook na coronatijd, nog altijd te vinden. Er komen benammen meer mensen met de camper of caravan. En zij blijven ook langer op hetzelfde plak. Dat ze minder rondtrekken, ik denk dat het ook wel een beetje met de onzekerheden te maken heeft. En de brandstofkosten natuurlijk tegenwoordig, dat is natuurlijk ook wel heel belangrijk. Dus ja, toch wat meer op de fiets in de omgeving en dan wat langer blijven. En toch wat meer alternatieven zoeken om ook een beetje, denk ik, op de portemonnee te letten. Veen had in totaal 24 campingplakjes. Hij krijgt soms al een jaar van tevoren boekings voor het volgende seizoen. Het komt in het heegseizoen dan ook wel eens voor dat er 9 keer op je mat. Je bent gewoon beperkt op een gegeven moment met je sanitair en de voorzieningen die je hebt. Ja, dan moet je een beetje voorzichtig zijn, maar dan proberen we onder elkaar campings hier in de buurt en dan sturen we mensen naar elkaar toe. Of soms wel eens dat het echt nood is en dan doen we een veld extra open om wat plekjes te creëren. Friesland is net alleen nog in trek bij mensen die niet op patiënten letten willen. Een paar kilometer verderop, op Wetterpark Zwart Kruis in Noord-Burgum, is er aardig belangstelling voor luxe recreatiewenten. Van de 34 villa's die gebouwd worden matten, binnen er al zo'n kavels verkocht. En dat wil de keepers en het eerst goed zien hebben wat ze nou krijgt keepje. De mensen die het nou kocht hadden, dat zijn wel mensen die wel wat van een gakje horen. Maar ze zeggen op hun beurt van dan hebben we wel het kavel, het mooiste kavel van het park, zeg maar. Want ze keepen natuurlijk op dit moment nog van het sketchcar. Dus dat is, er zit wel wat risico in. Heeg of legersegment, Friesland bloot in trek. Veen verwacht het, ook met een simmervakantie bij grote drokte. Zoals de boekingen nu lijken, dan heb ik het idee wel dat het vol gaat raken.